Nou, je kwam hier aan en we kwamen hier op het bouwen en zo en zeggen hoe het ligt. En toen kwamen we in ontdekking dat er 3 eentjes misten. Nou ja, oké, een kraai kan wel eens meenemen. Maar 3 eentjes op een land, dat weer wel wat vreemd. Dus we dachten nou, dit is net helemaal goed. Je voelt dadelijk dat er iets mis weer. Dat ging niet voor terug. De dierder had de stokjes bij de nesten mogelijk als routekaart broekt. Nijswargers hielden de nestmarkeerders krek delzet omdat de boer het loon opwoer. Snijns zoen ze de laatste nesten op ziekje. Maar doet ze onkamen die blikken dat alle aaien uit de markeerde nesten voortwienen. We winnen goed leuk met z'n tweeën. Mijn moeder in Douwe die doet dan ook mee, die kennen nog niet wijzen. Maar ja, we winnen goed leuk met z'n tweeën. Even vlokt. Zeker weten, zeker weten. Wie moeten ze wel markeren omdat die boer op land wijzen moet. Dus er zullen 14 dagen wijzen, tenminste nog op bouwgroen, dat er stukjes bestaan moeten. Dan kun je net omheen. Nee, daar kunnen we net omheen. De Vries had joerd naar de politie west om melding te doen van de dierverij. Mogelijk had het koude ijzieke seizoen reden west voor de dierder om op streuptocht te gaan. Je gaat net volle vriendenkent. En ja, en toch was er een aantal mij nemen. Dus ik denk van dat het een frustreerde ijzieker is die het ze mij had. We hebben juist als BNVW-bestuur dit onderwerp even bij de kop gehad. En toen hebben we gezegd van mocht het in van u wezen, in van u nijswargers, dan zullen wij erop voorstellen dat hij of zij reëerd wordt. Want wij vinden dit net bij de nijswargeractiviteiten passen. Het zal voor de leerpersoon net vallen uit maatje, maar benammen voor de nijswargers smiet de stellerij een soort extra werk op.